De afgelopen weken had ik geregeld een vrij persoonlijke angst, namelijk dat ik hier zou staan, net na half één, en dat uh, Wouter Walgemoed van dienst dan in de korte nieuwsuitzending zou zeggen eerder vandaag is op 65-jarige leeftijd cabaretier, liedjeschrijver en beeldend kunstenaar Jeroen van Merwijk overleden. En dat ik daar dan zo van zou schrikken en verdrietig zou zijn dat ik geen woord meer kon uitbrengen over peilingen, politieke spelletjes of agrarische lobby of grote bedrijven die tientallen miljoenen aan steun binnentrekken en aansluitend hun personeel nog slechter behandelen dan ze al deden. Het is anders gegaan. Gisteren belde Jeroen's broer Lucas om me vertellen dat het was gebeurd. We waren samen heel verdrietig. En nu sta ik hier met wat ik later schreef. Het is een eerbetoon. Het is een tekst. Hier en daar rijmt het. En ja, ik realiseer me dat het heel onverstandig is een tekst als deze te schrijven voor een man. die tientallen, nee, honderden prachtige teksten schreef. Schreef op een niveau waar ik nooit in de buurt zal komen. Maar wees blij dat ik hiervoor gekozen heb. Ik had ook kunnen besluiten een schilderij te maken, Jeroen. Jij ja, hoefde niet in talkshows, spelletjes of quizzen. Je wist met wat raken, rijmwoorden elk liedje op te frissen. Je was beschaafd, absurd, filijn, afvallen letteren, dissen. Hé hey man, ik ga je missen. Je vriendschap was oprecht en echt, dat is niet uit te wissen. Je zei, ik kan haast alles goed behalve me vergissen. Is er een hemel? Ben jij daar? Zelfs God moet daarna gissen. Hé hey man, ik ga je missen. We deelden zaal na zaal om daarna wat applaus te vissen. Soms was het publiek op onze hand, soms ging er eentje pissen. Als ik weer speel, neem ik je mee, Bolzwart, Eerle, Lisse. Hé hey man, ik ga je missen. En straks staat er een eerbetoon voor J van Merwijk Doodgewoon. Dat wordt een ding met iets eraan en daar weer van die dingen aan. En ieder die er langs loopt, kijkt en lacht. Jeroen, vriend, rust zacht. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu.